Ja, nou, over de kant. Moet je even de plas hebben? Ja. Ja, oh. Ja, Sarah. Ja. Zo. Oppakken. Ja, ik heb weer plaats. Zo, wacht even. Wacht even. Zo. Zo. Nou, dan hebben we de over de kant. Oh. Ja. Oh, die ging fout. Zag je dat? Oh. Die maak je uit. En zo. Zo. Ik maak het niet één stuk. Nee. Zo. Huh? Kijk. Goed. Ja, hoe zit de skeur in? Die even weghalen. Hier ook nog. Zo. Nou, En maak jij ook een draad? wat moet ik maken? Jij maakt een draad. Aan, bij de deur. Ja. Zo. Bij de deur. Oh, oh, dan moet je wat dieper kijken. Oh, maar dat stuk. Nee, ik moet het doen. Oké. Zo. Zo. De deur erin. Oh, daar. Moet er nog een paardje bij? Zo. Weg, dan gaan we maar een weg maken. Ja. Haat. Ga je er even maken? Haat. Ja, de mensen moeten er ook langs lopen. Zo, zo. Ja, we moeten wat maken. Zo. En ik maak een heel hoog. Ik heb nog een hele hoge. Ja. Soms is boos. Ik doe niet kasteel. Papa. Dan even steken aan me. Heb je nou helemaal kapot gemaakt? Ja. Moet dan dieper, moet dan dieper. Zo. Je moet eens kijken. Moet daar ook een gatje? Ja. Nou, vuist. Zo. Ja. Zo, kijk nou met een brug van maken. Zo. Oh. Nog dieper. Wat heeft Java? En daarboven zit nog. Ja. Dit is Java. Is dit de brug? Kijk, die kant uitgraven. Beetje die kant uit. Kijk, Ik daar. jij daar? Doe maar met een klein schepje. Kijk eens. Zo weer. Dan beter. Ja. Die grote schep wil het niet. Oeh. Ja. Heb je er al een gat in? Zijn we er wel bijna? Zijn we er wel bijna? Moet dit niet stuk, hè? Nee. Oh. Dan moet hij dan. Help mij, zegt de jongen. Kunnen die hier Ja. en die ja, is misschien niet. Ja. Nee. Hoe heb je dat, zei de jongen. Hoe moet het verder? Zo. Dit is er niet in. Wat moet je? Wat is dit? Ik heb hem. Ik heb hem. Heb je hem al? En waar moet die? Daaronder? Hieronder? Oh niet. Zo. Ja. Oh jongen, Bette weet er niks van, hè? Volgens mij zo, of niet? Nee. Ook niet. Zo. Aankijken. Aankijken.
niet? Nou. Kijk een bed. Ja, kijk, Beppe, hè? Ja, Beppe weet er niks van. Nou, zo moeilijk volgens mij, helemaal niet. Volgens mij wel, hoor. Kijk maar. Zo moet hij. Nou, en hoe moet ik verder? En hier. Nou, zie jij dat maar eens. Cheetah. Cheetah. Heeft hij daar aan? Ja. Nou, en dan moet die andere kant ook nog. Dat kan niet meer. Nou, wat moet daar aan dan? Dit. Nee, die niet. Dit. Misschien wel. Zit die goed? Nu is die helemaal in. Ja, maar nou moet het verder nog afgemaakt worden. De bosmaak. Wat nog? Nog. Die moet... Kijk. Hij had de ijsjes. Oh ja? En dit soort honden. Die moeten honden. Daar staan de langs. Hup. En dan. Poetsie, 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 poetsie. Weer schoon. En dit is niet ziek. Ja, die is nou vies. Die moet ook ja erop. Oh ja? Ja. Nee, het hoeft niet. Kom maar, je kunt het zo nog wel poetsen. Nee, Ja, echt niet. echt niet. Kom maar. Nee. Ja, ook krijgen. Ja, oké. Zo. Dus ja. Oké. Het is huis ook. Ja, moet Beppe. Zal Beppe wel een auto kunnen tekenen? Zo. Zo. Misschien is huis ook. Nee, volgens mij wordt dit hier heel wat anders, of niet? En dit. Oh, dit gaat helemaal fout. Volgens mij zo kan het niet. Moet het ja? Nou, een auto. Ja. Weet je, hè? Dan moet er nog een wiel achter. Toch? Zo. Auto heeft 4 wielen. Kijk, nu Beppe kan geen auto tekenen. Kijken. Nee. Ja, ja. Een trekker. Is dit een trekker? Ja. Vind jij dit meer een trekker? Ja. Nou. En doe je hem nou zomaar weer weg? Ja. Nou. Wij gaan een bus maken. Een auto. Een grotere bus. Moet je daar maar eens aan. Die kan vast wel een mooie auto tekenen. Nee. Ja, ik ga wel een mooie auto tekenen. En ik ga doen. Hup. Nou jij hem. En zo. Ja. Gigant. Hup. Dat teken jij nu. Dat niet. Helemaal niks. Nee, helemaal niks. Moest kijken. Oh ja. Mijn hand. Dit aan. Nu moet mijn hand de jas op. Kijk. Oh. Nou, up. Kom eens hier, jij. Nee. Kom eens hier. Nee. Kom eens hier. Nee.